IJsland! Ja, met die harkers, je bent wel hier weer bij Omnium voorbij. Zat je mal hier net weten, zal de bruidsverkeer zo eerst in 2012 worden, maar nu is het in 2212 of 2220, daar wil ik geen van afwezen. Maar we hadden er een mooie reportage over maken, want het zal Jood als een vierwijze, de bruidsziel speciaal voor hem had Omroep Friesland verzorgen. De bruidsziel nou al in deze reportage speciaal voor hem vergeen. Een mooie reportage, maak het toch Harkema. Met de twee boervrouwen vanzelfs. Ja, achter Harkes, we zitten hier onder eger van Snitsenmar. En we zijn hier importeren maar het was boervrouwen, die onbekend. Wat goed is, dan zal de ieder jood vergeen, als we wat goed uitrekken hebben. We hebben de pier Steekse en Maya astrologen bijhalen. En die zeggen ze van, ja, het is jood. Zullen we erop vergeen. En krijgt op dit plek. Want het is niet zo maar, zullen we erop vergeen. Nou, boervrouw. Wat vinden jullie ervan? Nou, ik wil er meer van, ja. Nou, ik vind het hartstikke mooi, boervrouw. Dat wij erbij zijn eens een keer naar live. Nou, wil jongens ook zo dingen. Nou, ik had die Maya-kalender, die had gekocht. Die had de kamer van die Maya's, die kamer onderdoor. Die hadden in zijn kalender gekocht. Zij is voor een goed doel. Wat doe je doel nou? Nou ja, dat staat erop. Dit zijn ze, dit is voor een goed doel. Van de Maya-kalender. Ik zei, maar ja, maar ja. Ja, boervrouw. Nou, dat is de boervrouw. Ja, ik weet het net. In Fries is wat minder worden als die. Maar wat denk je, hoe zilver je dat beginnen? Zullen het al hier ontploffen als haar komt een komeet als haar. Nou, ik steek nou een checkje op, want dat maakt de noodbracht niet. Het is net zo. Ook ik net wat floriger. Dat is zo slim is dan, hè? Dat is toch maar een nepvergeen van de vrouw. Van het boervrouw. Nou ja, we zullen het wel, hè. Ja, nee, maar ja. Ja, nou, ik ben toch al 88, dus ja, zolang de brood zelf van mij is en zo, wie zou vergeen. Ja. Nou ja, ik denk maar zo, als er wat slims bij te zeggen, nou ja, de brood vergeet dan net.